Wees eerlijk, hoeveel angst had jij voor je eerste sollicitatiegesprek? Ik was erg bang en heel nerveus. Maar het gesprek was in mijn moedertaal. Ik wil niet bedenken hoe zenuwachtig ik zou zijn geweest als het gesprek in een vreemde taal was. Dit is het verhaal van Hassan, die in een vreemd land solliciteert in een vreemde taal. Luister goed naar hem. We kunnen allemaal veel van hem leren. Hassan stond bij de Domtoren van Utrecht en keek omhoog. De toren reikte hoog in de lucht, de stad klonk als zee. Het was zijn eerste week in Utrecht. Alles was mooi en overweldigend. Oude straatstenen, felle huizen, mensen in haast. Alles voelde anders, vreemd. Maar Hassan wist dat je je moet aanpassen als je nieuw bent. Elke dag was een reis. Taal leren, mensen begrijpen, jezelf niet verliezen. Een week geleden vluchtte hij uit een Syrisch dorp, op zoek naar beter leven. Hij had haast geen geld, alleen een rugzak, een paspoort en hoop. Zijn Nederlands was nog simpel, soms moeilijk te verstaan, maar hij wilde leren. Hij had van vrienden gehoord dat in Nederland alles anders werkt. Je moet op tijd zijn, netjes, beleefd en vooral flexibel. Hassan probeerde dit allemaal. Maar wat hem vandaag het meest verbaasde, was het nieuws van gisteren. Hij zat in het park. De zon warmde zijn gezicht toen zijn mobiel ging. Een oproep van een groot bedrijf in Utrecht. Een uitnodiging voor een sollicitatiegesprek. Alles gebeurde zo snel, veel sneller dan hij verwachtte. Hiervan had hij alleen gedroomd, hopend werk te vinden. Niet alleen om te overleven, maar om te leven. En nu, slechts 1 week na zijn aankomst, moest hij op gesprek gaan. Hassan kon de uitnodiging bijna niet geloven. Hij werd zenuwachtig. Hij besteedde de laatste dagen aan het oefenen van zijn beste zinnen en nieuwe woorden. Hij wist dat zijn Nederlands nog niet perfect was. Hij leerde dat in zulke gesprekken niet alleen kennis telt, maar ook zelfvertrouwen, houding en duidelijk spreken. Maar hij wist ook dat hij geen keuze had. Het was een kans die hij moest grijpen, hoe moeilijk ook. Op de dag van het gesprek stond hij vroeg op. Hij kleedde zich netjes. Zijn shirt was niet nieuw, maar schoon, en de schoenen glansden. Hij las het telefoonnummer en het adres van het bedrijf vele keren in zijn hoofd. Toen vertrok hij door de straten van Utrecht. Voor het gebouw voelde hij zijn hart als een wilde vogel slaan. Hij was nauwelijks voorbereid, maar toch ook klaar. Er was geen weg terug meer. De ontvangsthal was modern. Alles glansde en leek professioneel. Hassan werd naar een kleine kamer gebracht, waar een man en een vrouw in nette pakken zaten. Hun blik was streng maar beleefd. Hassan ging zitten en voelde het koude leer tegen zijn rug. De man begon te spreken, maar Hassan verstond maar de helft. De woorden waren snel en de zinnen ingewikkeld. Hij probeerde aandachtig te blijven, maar zijn gedachten renden. Woorden zochten een plek in zijn hoofd terwijl hij vriendelijk knikte om begrip te tonen. De vragen kwamen, maar Hassan wist bijna niet hoe te antwoorden. Zijn Nederlands was nog niet vloeiend genoeg om alles goed te zeggen. Hij zocht naar de juiste woorden en was vaak te laat met zijn antwoord. Als hij een woord niet kende, probeerde hij het te omschrijven. Soms versprak hij zich of verloor hij de draad. Zijn stem beefde een beetje, zweet gleed over zijn handen. Toch gaf hij niet op. Hij wilde tonen dat hij leergierig was en hard werkte, ook zonder perfecte taal. Na het gesprek verliet Hassan de kamer met een vreemd gevoel. Hij wist niet zeker of hij het goed had gedaan. De gesprekspartners leken niet overtuigd.
Hij zocht naar woorden, versprak zich vaak en vond zijn Nederlands nog te zwak voor vertrouwen. Maar diep van binnen wist hij dat hij alles had gegeven. Hij had zijn best gedaan, zo goed hij kon. Een week ging voorbij en Hassan wachtte op antwoord. De dagen waren lang, vol onzekerheid en twijfel. Maar toen, op een ochtend, ging zijn telefoon weer. Het was hetzelfde nummer. Op het scherm stond het bedrijfslogo. Hassan nam aarzelend op. Zijn handen trilden licht. De stem aan de andere kant klonk vriendelijk maar zakelijk. Het was de secretaresse die zei dat ze hem graag welkom heette, hoewel het gesprek niet perfect was. Ze hadden zijn motivatie en doorzettingsvermogen gezien. Het was een kans die hij moest pakken. Hassan kon het bijna niet geloven. Hij hing op en belde zijn familie in Syrië en vrienden thuis. Hij sprak met zijn zus, ouders, met iedereen die nog daar was. Zijn stem was vol vreugde, vol dankbaarheid. Hij vertelde hoe alles zo snel ging, hoe hij het gesprek beleefde en hoe hij zich voelde. Zij luisterden geduldig, lachend en huilend, en Hassan voelde hun band sterker dan ooit. De volgende dag stond Hassan voor het kantoorgebouw. Het was zijn eerste werkdag. Het gebouw was groot en modern, midden in Utrecht. Hij ademde diep de koude lucht in en voelde het prikken in zijn longen, begin van zijn reis. De spanning was er nog, maar ook vertrouwen. Hij sloot kort zijn ogen, focuste op adem en probeerde het moment vast te houden. Hier begon een nieuw verhaal. Een verhaal over moed, veerkracht en het geloof dat iedereen, waar hij ook vandaan komt, een kans verdient. Hassan stond even stil, zijn ogen gericht op het grote bord bij de deur. Het blonk in de zon en droeg de naam van het machtige bedrijf. Zijn hart sloeg sneller. Hij voelde de koude stenen onder zijn voeten en de wind die zacht langs de straat trok. Alles om hem heen leek stil, alsof de stad het moment eerde. Hij haalde diep adem. De lucht rook naar lente, hoop en nieuwe start. Hij geloofde haast niet dat hij hier na 1 week stond, na zoveel moeite. Zijn handen trilden nog steeds een beetje, al probeerde hij het te verbergen. Hij stopte zijn handen in de zakken van zijn zwarte jas, die hem warm hield tegen de wind. Zijn gedachten draaiden rond. Hij dacht aan de laatste dagen en aan de slapeloze nachten. Aan de uren waarin hij steeds weer de woorden herhaalde. Aan de uitspraak die hij oefende en aan de vele kleine fouten die hij maakte. Soms twijfelde hij of hij genoeg geleerd had en of zijn Nederlands ooit goed genoeg was. Maar hij herinnerde zich waarom hij hier was. Voor zijn familie. Voor een betere toekomst. Hij voelde de blikken van voorbijgangers op zich, maar hij had geleerd zich niet te schamen. Hij was tenslotte een vreemde, een migrant, iemand die nog niet alles begreep, maar wel wilde vechten. Soms keek hij in de spiegel. Hij vroeg zich af hoe hij eruit zag. Een man met weinig woorden, maar een sterke wil. Hij dacht aan de blik van zijn moeder in Syrië. Zij zei altijd dat elke mens een kans verdient. Die herinneringen gaven Hassan kracht en moed. Het moment dat hij voor het gebouw stond, voelde als een overgang. Een poort naar een wereld die niet alleen op papier bestond, maar nu echt werd door zijn komst. Nu was hij hier, klaar voor wat zou komen. De eerste werkdag, het begin van een nieuw leven. Hij rechtte zijn schouders, voelde spanning in zijn nek en haalde nog eens diep adem. Het was een mix van angst, voorpret en een klein vonkje trots. Misschien, dacht hij, was precies dit wat hem sterker maakte. Niet alleen de taal, maar ook het vermogen steeds op te staan na elke val. Hij keek op zijn telefoon, die nog in zijn zak zat. Het scherm toonde de tijd. Hij wist dat hij nog even kon wachten. Hij wilde dit moment vasthouden en in zijn hart bewaren.
Dit was het moment waarop alles begon. Voor het eerst stond hij bij een groot kantoorgebouw, niet als passant, maar als deel van iets groters. Het was een nieuwe Hassan, de jonge man die een week geleden nog in een Syrisch dorp leefde. Nu stond hij hier, in Utrecht, klaar om zijn verhaal te schrijven. Maar voor hij naar binnen ging, opende hij zijn rugzak en haalde een klein fotootje eruit. Het was een foto van zijn familie, zijn moeder, vader en broers en zussen. Hij hield het vast en keek naar de gezichten die hem kracht gaven. Toen sloot hij zijn ogen, haalde nog eens diep adem en sprak zacht tegen zichzelf. In zijn eigen taal, nog stroef, maar recht uit het hart. Op dat moment voelde Hassan een onverwachte rust. De angst die hem lang volgde, smolt langzaam weg. Hij wist dat de weg nog lang was. Veel uitdagingen lagen nog voor hem. Hij moest nog veel woorden leren, nieuwe dingen begrijpen en zich afvragen of hij genoeg deed. Maar hij had al een begin gemaakt. Zijn eerste stap was gezet. Hij stopte de foto terug in de rugzak, rechtte zijn schouders en liep door de grote voordeur. De deur sloot zacht achter hem en hij stond in een helder, verlichte gang. Aan de wanden hingen foto's en bedrijfslogo's in moderne stijl die professionaliteit en succes uitstraalden. Hassan voelde zich klein, maar ook trots. Nu was hij hier, in dit nieuwe hoofdstuk van zijn leven. Hij liep langzaam door de gang. Zijn ogen gleden van het ene naar het andere. Overal liepen mensen druk, heen en weer. Hij nam de sfeer in zich op en probeerde zich zo goed mogelijk aan te passen. Zijn hoofd zat vol vragen. Wat zou hem morgen wachten? Hoe zou hij zich voelen als hij voor het eerst achter een bureau zat? Zou hij de taken begrijpen? Zou hij de collega's bevallen? Terwijl hij verder liep, voelde hij een stille steun in zijn hart. Het was alsof een innerlijke stem fluisterde dat alles goed zou komen. Perfectie was niet belangrijk. Belangrijk waren leren, moed voor fouten en steeds weer opstaan. Hassan glimlachte zachtjes in zichzelf. Het was een glimlach vol vreugde en onzekerheid. Die glimlach zei dat hij klaar was om te beginnen. Eindelijk bereikte hij het deel waar zijn kantoor lag. Hij opende de deur, die zacht kraakte, stapte binnen en keek rond. Het was nog rustig. Slechts enkele collega's groetten elkaar of pakten hun spullen uit. Hassan zocht zijn plek en vond een klein bureau bij het raam. Hij ging zitten en keek nog 1 keer naar buiten. Hij zag de stad en de wolken die langzaam voorbij dreven. Een golf van angst en hoop stroomde door hem heen. Hij voelde spanning in zijn buik, maar ook het besef dat hij hier kwam om iets te veranderen. In zijn hoofd was hij niet langer alleen Syriër, maar een deel van deze stad. Deel van dit grote, levendige geheel. Hij legde zijn handen op het blad, klopte zacht en haalde diep adem. De eerste werkdag wachtte en Hassan was er klaar voor. Het was tijd om zijn reis verder te schrijven. Hassan zat aan zijn kleine bureau en keek uit het raam. De zon scheen fel op de Utrechtse binnenstad, op de gekleurde daken en de Domtoren die trots stond. Plots voelde hij zich overweldigd. Niet alleen door het uitzicht, maar ook door alle gedachten in zijn hoofd. Het was zijn dag op kantoor, in een baan die hij amper snapte, maar die hem kans bood. Een kans waarvan hij een week geleden niet eens durfde dromen. Zijn handen lagen op het blad, zijn vingers gleden nerveus over het oppervlak. Hij wist dat de andere collega's hem waarschijnlijk al hadden gezien. Hij was de nieuwe, de vreemde, de man die nauwelijks Nederlands sprak en toch hier zat. Zijn hart klopte snel.
Hij voelde opwinding, plankenkoorts, de angst iets fout te doen. Tegelijk voelde hij ook een stille trots. Hij had het tot hier gebracht. Hij was hier, in deze ruimte, klaar voor de uitdaging. In de afgelopen dagen had Hassan veel geleerd. Hij herhaalde woorden hardop, bouwde zinnen en probeerde met een paar Nederlanders korte praatjes te maken. Soms struikelde hij, versprak zich, zocht woorden die hij nog niet kende of vond de juiste klank niet. Maar hij had niet opgegeven. Elke kleine winst, elke nieuwe ervaring was een stap vooruit. Elke pauze, elke blik rond de zaal was voor hem een les. Hij observeerde de collega's, luisterde goed hoe zij praten, hoe zij elkaar groetten, hoe zij vragen stelden. Hij probeerde alles op te zuigen. Alles was zo anders dan in zijn dorp, waar mensen eenvoudig spraken en de tijd soms stilstond. Hier in Utrecht bewoog alles, druk, luid, vol energie. Maar Hassan vond ook warmte, het gevoel hier echt te zijn. Deel van een gemeenschap. Zijn eerste collega, Pieter, kwam de hoek om. Hij was lang, had grijs haar en droeg een bril. Hij glimlachte vriendelijk toen hij Hassan zag. Hassan probeerde oogcontact te houden, ook al wist hij dat zijn Nederlandse zinnen nog niet perfect waren. Pieter sprak met rustige stem. Goedemorgen, Hassan. Hoe gaat het vandaag met je? Vroeg hij in het Nederlands. Hassan knikte en antwoordde zo goed hij kon. Goedemorgen. Dank je, goed. Ik ben een beetje nerveus. Zijn Nederlands was nog steeds stroef, maar hij probeerde open te zijn. Pieter lachte zacht. Dat is normaal. In het begin is iedereen nerveus. Hij legde een hand op Hassans schouder. Als je vragen hebt, vraag mij gerust. Hassan voelde een kleine steek in zijn hart. Het was fijn dat iemand zo vriendelijk was. Hij knikte dankbaar en zei, dank je. Ik leer elke dag. Pieter glimlachte nog breder. Dat is het belangrijkste. Blijf leren en geef niet op. Hassan merkte hoe de nervositeit langzaam weggleed. De dag was nog lang en hij wist dat hij nog veel moest leren. Maar nu voelde hij een klein vlammetje van vertrouwen in zich opkomen. Misschien kon hij hier echt wortel schieten. Misschien kon hij toch slagen, ook al was alles nog vreemd. De baas, meneer De Vries, kwam na een uur het kantoor in. Hij was een man van 50, ernstig maar rechtvaardig. Hij keek rond, knikte naar de collega's en hield daarna een korte toespraak. Welkom allemaal. Ik ben blij nieuwe gezichten te zien. We hebben veel werk en ik verwacht dat iedereen zijn best doet. Zijn stem was rustig maar beslist. Hassan begreep maar weinig. Toch gaven de woorden welkom en veel werk hem het gevoel deel van iets groots te zijn. Hassan nam de kleine hints op die zijn nieuwe baas gaf. Stiptheid, betrouwbaarheid, teamwork. Dat waren de dingen die telden. Hassan dacht aan zijn thuis, aan de tijden met zijn familie samen. Daar was alles eenvoudiger. Hier was alles ingewikkelder, vol regels en verwachtingen die hij eerst moest leren. Maar hij wilde niet falen. De dag ging snel voorbij. Er waren veel nieuwe indrukken, nieuwe woorden, nieuwe mensen. Hassan schreef ijverig mee, probeerde alles te begrijpen. Hij voelde de druk, maar ook de vreugde als hij kleine stappen maakte. Na de lunchpauze zaten de collega's in de kleine keuken, aten belegde broodjes en dronken koffie. Hassan bekeek hen, luisterde naar de gesprekken. Hij probeerde mee te doen, ook al was zijn reactie soms alleen een knik. In de middag werd het rustiger. Hassan ging aan zijn bureau zitten, opende zijn notitieboek en schreef woorden op die hij niet kende. Hij wilde ze leren, zodat hij de volgende keer beter kon antwoorden. Het was vermoeiend. Zijn brein draaide op volle toeren.
Maar hij wist dat het de moeite waard was. Elk woord dat hij leerde was een steen op zijn pad vooruit. Toen de werkdag eindigde, voelde Hassan een mix van uitputting en opluchting. Hij was trots op zichzelf, ook al was veel nog onduidelijk. Hij pakte zijn spullen, boog licht voor zijn collega's, die vriendelijk knikten en tot ziens zeiden. Hassan antwoordde met een kleine glimlach. Ook al was zijn Nederlands nog niet perfect. Hij wist dat hij nog veel moest leren. Maar vandaag, op zijn eerste dag, had hij een kleine overwinning behaald. De weg naar huis was rustig. Hassan liep door de straten. De lantaarns maakten het pad licht. Hij dacht aan zijn familie, aan het telefoontje van gisteren, aan zijn woorden. Hij had verteld dat hij een baan had, al wist hij nog niet hoe alles zou gaan. Ze hadden alleen maar geglimlacht en hem aangemoedigd door te gaan. Hassan voelde tranen opkomen, maar hij hield ze tegen. Het was een moment van kracht, waarin hij bewees dat hij het kon. In zijn kleine kamer zat Hassan op het bed, haalde zijn hangertje tevoorschijn en hield het vast. Het was een cadeau van zijn moeder, een klein zilveren armbandje. Hij keek er lang naar en voelde de warmte van haar liefde. Toen sloot hij zijn ogen en fluisterde zacht. Ik kan dit. Zijn stem was bijna niet te horen, maar binnenin voelde hij nieuwe zekerheid. De eerste werkdag was voorbij. Het was slechts het begin. Maar voor Hassan was dat al veel. Hij was aangekomen. En de toekomst lag open voor hem.